Trainer Henk de Jong had zien overtal in vergelijking mooi verlien weekend in Sparta Nijkerk op 1 positie onpost. Leslie Vellinga, de linkerverdediger, is uit de basislitten en voor hem in de ploeg Erich Jongeling. Het is kort in Capelle en van diegene die denkt dat hij hem opwarming kan onder de wedstrijd, die komt bedrogen uit. Want zeg maar naar de uittrap van Capelle, het is binnen 2 seconden balverlies en dat is symptomatisch voor de hele wedstrijd. Oebeleskokker aan de rechterkant van het veld. Zie ik het Barto, daar is Barto, leidt hem dan kleer. Maar dan kan de uitverdediger weer terug Capelle. Opvallende bal is van Matt Dijkstra en die haalt er in één keer uit. De centrale verdediger komt goed van Simon. Scheelt een meter. Capelle eindigen verliezen hier nog als tweede in de haatklasse A. Het is een fysiek sterke ploeg die het zo nou en dan vrij opportunistisch voetballet. Hier gaan ze er van terug via Dick Tol. Van de goal stiert Van Guldener. Daar is Van Guldener, de oudspeler van Excelsior. Het is eens de eerste echt fatsoenlijke kans van de eerste helte. Nee, op Sportpark Het Slot hier in Capelle valt op dit moment nog net een heel soort te belipjen. Misschien nou, dit is Barto, met een glokje, tussen 2 man terug. Barto, de redding is van Van den Burg. Dit is Kokker op de peel. Rebound Barto, echt net. De grootste kans van de wedstrijd. Voor het duo Oebeles Kokker en Martijn Barto. Maar ze bloten dus nog altijd 0-0. Van der Waal, de invaller. Vrij makkelijk voorbij Ale de Boer. Dit is Van Guldener. Het is weer Van Guldener die de mogelijkheid krijgt. Maar hij profiteert net. Van Wijk. Ale de Boer. Krijgt een lichts drukkeke van Lars Boscha. Lichte overtreding wordt Wolsjoen terug skietsdochter van Ketterij. Mooie namen trouwens. Dit is de vrije trap van Jeni. Als dit geen boeten spullen is voor Barto, dan kan hij hier misschien de wedstrijd beslissen. En hij doet het. Martijn Barto scoort in de 86e minuut. Bij Capelle is het poer razend, want de ploeg speelt op boetenspul. Maar de skiesdochter liet terug in en Barto profiteert het dan optimaal. Omspeelt Rick van den Burg en hij zet Harkemasse Boys dan op een 1-0 vastsprong. In de absolute slotfase nog een corner voor Capelle. De wedstrijd verdient het eens geen winnaar, maar als er dan toch een winnaar komen moet, dan had Harkemasse Boys daar misschien wel het meeste jocht op. En zij winnen hier met 0-1 bij Capelle. Het is de tweede overwinning van dit seizoen. En de trainer van Capelle, René Vermunt, jouwt Henk de Jong nog wel een hoorn, maar is nog altijd poer op de skiesdochter. Harkemasse Boys wint met 0-1.